first of all, I'll just explain just a little bit about the mission of Mary's Meals. Eerst zal ik wat vertellen over de missie van Mary's Meals. And then I'll tell you the story of how it began. En dan vertel ik u het verhaal van hoe het allemaal begon. Because that story is an important one. Want dat verhaal is een belangrijk verhaal. Sometimes I'm described as the founder of Mary's Meals. Ik word meestal beschreven als de stichter van Mary's Meals. But when you hear the story, you'll understand that I didn't really begin this work. Maar als je het verhaal hoort, dan zul je snel begrijpen dat het niet aan mij lag, het begin van dit werk. So the mission of Mary's Meals is a very simple one. De missie van Mary's Meals is een heel eenvoudige. We provide every day a good meal for the world's poorest, hungriest children. We voorzien elke dag een warme maaltijd op school aan de meest arme kinderen. And we always provide that meal in a place of education. En we voorzien deze maaltijden altijd op een plaats van educatie. So we meet the immediate need of the hungry child for food. De onmiddellijke nood van het honger hebben. But at the same time, we enable them to gain an education which can help set them free from poverty. Tegelijkertijd geven we hen ook de kans op educatie en onderwijs. Dat is de enige manier om uit de armoede te geraken. All the meals are cooked and served by local volunteers. Alle maaltijden worden gekookt en opgediend door lokale vrijwilligers. People who are often living in terrible poverty themselves. Meestal mensen die zelf in erbarmelijke armoedigheid leven. And yet who are choosing to give this gift of their time out of love for the children. En toch geven zij net hun tijd en energie aan dit project omwille van hun kinderen. Today, Mary's Meals has grown in this incredible way. Op vandaag is Mary's Meals gegroeid op een ongelooflijke manier. We serve the meals in 18 different countries. We geven maaltijden in 18 verschillende landen. And every school day, over 1.5 million children eat these meals. En elke dag geven we aan meer dan 1,5 miljoen kinderen dagelijks een maaltijd op school. We never could have imagined this when we began. We hadden dit nooit kunnen bedenken dat dit zo snel zou gebeuren toen we begonnen. So the story of Mary's Meals really begins, I think, when I was only 15 years of age. Het verhaal van Mary's Meals begint eigenlijk toen ik 15 jaar oud was. 1983. In 1983. At our home in Scotland, one morning my sister was reading the newspaper. Op een ochtend aan de ontbijttafel las mijn oudere zus een krantenartikel. And she suddenly said, "Look, there's a report here that teenagers in Yugoslavia, as it was then, are having apparitions of the Virgin Mary." Ze zei, kijk, in dit artikel wordt er een verhaal verteld over tieners die een verschijning krijgen in Joegoslavië van Maria. We were quite a devout Catholic family. We'd heard about Lourdes. We'd even been to Fatima the year before. Ze zijn opgegroeid als een goede katholieke familie. Ze waren ook nog samen als gezin in Fatima geweest. But it had never occurred to us that perhaps Our Lady could appear in our time. Het kwam nooit bij ons op dat onze lieve vrouw ook vandaag in onze tijd kon verschijnen. So we started saying to our mother and father, if this is even possibly true, we should go and find out. En we zeiden aan onze ouders van als het enigszins mogelijk is, dan willen we er naartoe gaan om uit te vinden of het wel waar is. But they were very busy. They owned a small hotel, which was our home, and they were very busy with that. In ons huis was er ook een klein hotel, dus onze ouders waren redelijk bezet. Die hadden geen tijd om te gaan. But to our great surprise, they said, but you can go if you want. En we waren nogal verbaasd toen ze zeiden, ja, maar gaan jullie dan maar. So we did go, 10 of us, teenagers. We gingen met 10 tieners op weg naar Joegoslavië. I was the youngest at 15 and my sister was the oldest at 19. Ik was de jongste van 15 en mijn zus was de oudste van 19. And in one way it was like a big adventure, going to this country at the other side of Europe that was communist then. Het was een groot avontuur op weg naar Joegoslavië, een land ver weg, een communistisch land. It was before Medjugorje was an international place of pilgrimage. Het was nog voordat Medjugorje gekend werd als een internationaal gebedsplaats. And we even had some difficulty finding it. We'd never found it on a map. We hebben het ook nooit gevonden op de kaart. Het was niet gemakkelijk om Medjugorje terug te vinden. And when we arrived there, we found
very small, remote village Toen we daartoe kwamen, zagen we een heel klein dorp. with a surprisingly large church right in the middle Met of een it. verbazingwekkend grote kerk in het midden. And we arrived at the evening time and we found the church was full of people. En we kwamen daartoe op het moment 's avonds en de kerk was vol met mensen. So we went to the mass, and then at the end of the mass, the priest approached us. We gingen naar de Eucharistie en na de dienst ontmoetten we de priester. He could see that we were strangers, so he asked, where are you from? Hij zag dat we vreemden waren en hij vroeg waar we vandaan kwamen. And so he was very amazed when we said Scotland. Hij was heel verbaasd toen we zeiden, wij komen van Schotland. And he asked us where we were going to stay. En hij vroeg, ja, waar gaan jullie dan overnachten? We said we didn't know. There were no hotels, no guest houses We there then. antwoordden, we weten het niet. Er waren nog geen hotels, er was nog geen overnachtingsmogelijkheid. So he introduced us to his sister, and she took us in to their family home. Hij stelde ons voor aan zijn zus en we mochten bij haar in haar huis overnachten. And that week we spent there in 1983 really changed our lives. Die ene week in 1983 heeft ons leven helemaal veranderd. We returned home trying to put God in the first place in a new way. We zijn terug thuis gekomen, echt met het idee om God op de eerste plaats te zetten in ons leven. We were trying best we could to begin to respond to Our Lady's invitation. We probeerden en deden hard ons best om te antwoorden op de uitnodiging van onze lieve vrouw. We started saying to our parents when we got home, we need to pray the family rosary every day. We need to be fasting on Fridays. We zeiden aan onze ouders, het is nodig dat we samen het rozenkransgebed bidden in de familie. Het is nodig dat we vasten. Actually, thinking about it now, I think we were probably quite annoying. Als ik daar nu op terugkijk, dan denk ik dat we redelijk vervelend bezig waren tegen onze ouders. But my parents were amazed. They were so amazed that they went to Medjugorje themselves. They could see a big change in their children. Ze zagen zo'n grote verandering in ons en hun kinderen dat ze kort nadien ook zelf naar Medjugorje vertrokken. And when they returned from their visit there, they felt God was asking them to do something special. Toen ze terug thuis kwamen van Medjugorje, ervaarden ze heel sterk dat God hen vroeg om iets speciaals te doen. They felt that God was asking them to turn our home, the hotel, into a Catholic retreat center. Ze hadden de ervaring en het idee dat God hen vroeg om het familiehotel om te vormen tot een retraitehuis, tot een gebedshuis. And really they just opened the doors and invited people to come who wanted to come and spend time in prayer. Ze openden gewoon de deuren van het huis en nodigden iedereen uit. En dat gebeurde ook. And very soon our bishop gave us a huge blessing by allowing us to have the Blessed Sacrament there in the home. En al heel snel gaf onze bisschop de toestemming om het Heilig Sacrament bij ons thuis te houden. And that house of prayer, called Craig Lodge Family House of Prayer, still runs like that today. En dit gebedshuis, dit retraitehuis Craig Lodge, bestaat nog altijd op vandaag. It feels very like here when I come here for the first time. Het voelt echt zoals hier. Lots of young people come to visit Heel veel jonge mensen komen ons bezoeken. from many different places. Van heel verre plaatsen. And a little community of people has gathered there who want to try and live the gospel together. En een kleine groep mensen is ook verhuisd dicht bij het retraitehuis om samen te leven volgens het evangelie. So that's the story of how I grew up, my childhood, first Dat of is all. het verhaal van hoe ik opgegroeid ben. I don't want to give you the impression, though, that I was some kind of saintly figure as I grew up. Ik wil jullie helemaal niet het idee geven dat ik een heilig kind was, een heilige jonger, want dat was niet zo. I wasn't. I never, as I went through my teenage years and became an adult, I never lost my faith. Toen ik tiener was en toen ik adolescent werd, ik heb nooit mijn geloof verloren. I always continued to say my rosary and go to mass. Ik ben altijd de rozenkrans blijven bidden. Ik ging altijd trouw naar de Eucharistie. But my life became very divided into different parts. Maar mijn leven werd onderverdeeld in verschillende delen. One part was all about spending time in the pub with my friends, having a good time. Het ene deel van mijn leven bestond uit het naar het café gaan met vrienden, met een pint bier. And they were friends who I found it impossible to have a conversation with about God, about my faith.
Het waren vrienden waar je onmogelijk een goed gesprek mee kon hebben over God of het geloof. And I lacked peace because I was trying to be two different people. En het ontbrak mij aan innerlijke vrede, want ik wou twee verschillende personen zijn. And then something happened in November 1992. I was 24 years old. En in november 1992 was er iets bijzonders aan de hand. I was having a pint of beer one evening in our local pub with my brother. Ik had een afspraak met mijn broer in het lokale café en daar hadden we een gesprek. That evening we watched a news report about the war in Bosnia. Die avond zagen we een reportage op televisie over de oorlog in Bosnië. And this report had been about a refugee camp very near Medjugorje. En het ging over een vluchtelingenkamp dicht bij Medjugorje. And it really moved us. En het raakte ons heel diep. We began saying to each other, wouldn't it be wonderful if we could even do something small to help the people there? En we zeiden tegen elkaar, zou het niet mooi zijn om al is het iets kleins te doen voor die mensen daar? And the next day we began asking our friends and family if they could donate food and clothing, just the basic things that people needed. De dag nadien vroegen we al aan onze familie en vrienden om al dingen te verzamelen, zoals voeding en kleding, om die mensen uit de nood te helpen. So 3 weeks after that conversation in the pub, we drove this old truck out of our village full of all those donations. Dus 3 weken na dat gesprek in het café met mijn broer reden we voor de eerste keer met een oude truck naar Joegoslavië. And we delivered them to the refugee camp near Medjugorje. En we leverden de goederen aan het vluchtelingenkamp dicht bij Medjugorje. That in itself was like a miracle. Dat alleen al was een mirakel. Because it was the first time my brother and I ever hatched a plan over a pint of beer that actually happened. Het was ook de eerste keer dat mijn broer en ik over een plan spraken over een pint bier die uiteindelijk ook uitkwam. But I came back at the end of that week really thinking it would be back to life as normal. Na die week, toen ik terugkwam, dacht ik van ik neem mijn leven terug op. I was then a salmon farmer, a fish farmer. Ik was een visboer, een zalmboer. I'd been doing that for 6 years. Ik heb dat 6 jaar gedaan. I worked in a very remote place in the north of Scotland. Ik Sometimes for many days I would not see anyone. Ik werkte in een afgelegen plaats in het hoge noorden van Schotland en soms waren er dagen waarop ik niemand zag. And I was quite happy doing that. I was very shy. I was very someone who found it difficult to spend time. Like doing something like this would have terrified me. Ik was een heel verlegen iemand en ik was heel dankbaar daarvoor. Ik was een gelukkig persoon om niemand te moeten spreken. But I got back from that trip expecting to go back to work, and then I had a very big surprise. Dus ik kwam terug van die eerste trip naar Joegoslavië. Ik kwam terug thuis, wou terug aan het werk, maar er was een grote verrassing. Because now there was a mountain of food and clothing, all these things we asked for continued to pour in. De mensen hadden ondertussen bergen voeding en kleding verzameld, een hele berg vol. I realized suddenly that God had a very different plan than I did. Ik realiseerde mij dat God een heel ander plan had met mij dan ik had voor mezelf. So I prayed about it and I decided to give up my job, Ik bad erover en ik besloot om mijn job op te geven. which wasn't a massive sacrifice Het was actually. niet echt een grote opoffering. And then I sold my house and somebody gave me a truck. Ik verkocht mijn huis en ik kocht van iemand een oude vrachtwagen. And I just began driving back and forth from Scotland to Bosnia En ik continuously. reed over en weer tussen Schotland en Joegoslavië. And people kept on giving more and more and more. En mensen bleven maar geven. I said to God, I'll keep doing this as long as there's a need and as long as people keep giving. En ik zei aan God, ik zal dit blijven doen zolang de nood er is en zolang mensen blijven geven. I thought maybe I would do this for a few months, maybe even a year. Ik dacht, ik doe dit voor een paar maanden, misschien een jaar hooguit. Here we are, I think it's 26 years later. We zijn- I've never gone back to the fish farm. We zijn ongeveer 26 jaar later. Ik ben nog nooit teruggekeerd naar de visboerderij. And in some ways, that first story I told you of being amazed by people's generosity, that story has just been repeated over and over again now. En het verhaal van de generositeit van mensen, wat mij altijd verbaasde, verbaast mij tot op vandaag. My experience over and over again is of people's goodness. Mijn ervaring van de goedheid van de mensen raakt mij. So the first few years of this work were all about driving trucks.
Dus de eerste jaren, dat was echt over en weer rijden met de vrachtwagen. It was a time of learning all the time for me. I really didn't know what I was doing. Ik wist echt niet wat ik deed, maar het was een tijd van leren. I discovered pretty quickly I wasn't even very good at driving trucks. Ik ervaarde heel snel dat ik zelfs niet goed was in het rijden met de vrachtwagen. Thankfully, I met my wife those days. She was a nurse in Scotland who gave up her job to help the people in Bosnia. Godzijdank ontmoette ik toen mijn vrouw Julie, die verpleegster was, en die gaf ook haar job op om mij te komen helpen in Bosnië. She began driving the trucks with me. Zij begon ook met de vrachtwagen te rijden. Turned out she was a much better truck driver than I Zij am. bleek veel betere chauffeur te zijn dan ik zelf. As the work grew, we had to go and sit our tests to drive the biggest articulated We moesten trucks. dan ook ons rijbewijs halen voor de grootste vrachtwagen. And of course, she passed first time and I failed. En zij behaalde het rijbewijs onmiddellijk, maar ik moest nog een paar keer opnieuw. She's very good to me. She doesn't remind me about it today very often. Zij is heel goed voor mij, Sometimes. dat laat ze mij niet dikwijls herinneren. But maybe it was a grounding for a good marriage because we're married today with 7 children and very happy. Dat was waarschijnlijk een goede grond voor een goed huwelijk, want ondertussen zijn we gelukkig getrouwd en hebben we 7 kinderen. But those days I began to learn lots of other things too. Ik leerde in die dagen ook heel veel andere dingen. Especially I began to learn from people in those refugees who I made friends with. Ik leerde heel veel van de vluchtelingen zelf, met wie ik vrienden werd. Very often they were people who had a better education than me, people who had a much richer experience of life than me. Meestal waren het ook mensen die een betere opleiding hadden dan ik, die grotere levenservaring hadden dan ik. And yet it just so happened at that moment they desperately needed our help. En dan was er daar een moment waarop ze echt afhankelijk waren van onze hulp. It led me to start thinking about the danger of doing this kind of work sometimes. Het doet mij ook denken aan het gevaar van dit soort werk. If it leads us to think that if we are giving, we're somehow superior to the person that requires our help. Heel dikwijls komen we in zo'n situaties terecht dat we onszelf de meerdere voelen aan die persoon die we hulp geven. We started to think a lot about how to give in a way that always respects the person in front of us. We moeten denken over op welke manier we de hulp geven door die persoon ook altijd te blijven respecteren. In a way that we can do all we can to restore their dignity. Op een manier waarop we hun waardigheid herstellen. So the work went on. It began to grow into other countries. En het werk groeide maar ook in andere landen. And everywhere we began working, we began learning new things. En overal waar we kwamen, leerden we ook nieuwe dingen. Especially, I began learning about the faith of people who very often have nothing. Ik leerde veel over het geloof van de mensen die meestal ook niets hadden. The gospel this morning made me think about an experience I had in Colombia those years. Het evangelie van deze morgen doet mij herinneren aan een ervaring die ik had zoveel jaar geleden in Colombia. I was working there with a priest who was working with children living on the streets. Ik ontmoette er een priester die werkte met straatkinderen. Every morning he would go out to look for these children and to offer them a hot breakfast. Elke ochtend ging hij de straat op om ontbijt te geven aan die kinderen. One morning we were out and we found this little boy sleeping under some cardboard. Op een bepaalde ochtend ontmoetten we een kleine jongen die buiten sliep. He was about 6 years old. Hij was ongeveer 6 jaar oud. So we woke him up and we gave him breakfast. We maakten hem wakker en gaven hem ontbijt. And there was a journalist with me from Scotland writing an article about these children. Er was een Schotse journaliste mee met mij die daarover ook artikelen schreef. And when the boy finished eating, the journalist asked him, who is your best friend? Toen de jongen het gedaan had met ontbijt, vroeg de journaliste aan de jongen: wie is jouw beste vriend? She was trying to build a picture of his life. Ze wou een beeld schetsen van zijn leven. And the boy looked up and said, God is my best friend. De jongen keek op naar haar en zei: maar God is mijn beste vriend. And we were all really surprised. We knew he wasn't going to school. He didn't seem to have any parents who were caring for him. Wij waren heel verbaasd over dat antwoord, want we wisten dat hij geen ouders had en geen educatie had op school. And the journalist said to him, why do you say that?
En de journalist vroeg, ja, maar waarom geef je zo'n antwoord? And he said, because God gives me everything I need. En de jongen antwoordde, omdat God mij altijd geeft wat ik nodig heb. That little boy had seen some of his friends murdered on the streets. Die kleine jongen heeft veel van zijn vrienden vermoord zien worden op straat. He didn't know where his next meal was coming from. Hij wist nooit waar zijn volgende maaltijd vandaan zou komen. And yet he said that with total conviction. En toch zei hij dit met zo'n grote overtuiging. He evangelized me that day. Hij heeft mij geëvangeliseerd die dag. And I think of him often as this work grows. En naarmate het werk groeit, denk ik heel dikwijls aan die jongen. And we talk about how we have to trust in God's providence. Het zegt mij hoe goed we moeten vertrouwen op God. And I ask myself sometimes, do I really trust God the way that little boy En ik did? stel mezelf dikwijls de vraag, heb ik zo'n groot vertrouwen als die kleine jongen in God? And so over and over again, we discovered that every time we thought we were giving, we were receiving more back. En keer op keer als we dachten zelf te geven, ontvingen we veel meer. And so we went on, being invited into lots of different countries. En zo gingen we verder op weg en uitgenodigd in verschillende landen. In Romania, for example, we began working with children who were HIV positive and who'd been abandoned in hospitals. Zo in Roemenië begonnen we te werken met kinderen die HIV/AIDS positief waren. In one hospital, we discovered a group of 50 children who were HIV positive and abandoned. In een bepaald ziekenhuis vonden we 50 kinderen met die ziekte helemaal verlaten. I always remember walking into the room where they lived for the first time. I remember most of all just the silence. Ik herinner mij nog toen ik binnenkwam en mij viel op hoe stil het daar was. I've never before walked into a room of children and been met by silence. Nooit ervoor had ik een kamer met kinderen binnengetreden waar het stil was. But if you leave children long enough without ever picking them up, eventually they give up, even crying. Als je kinderen lang genoeg alleen laat zonder hen ooit op te tillen, zelfs dan stoppen ze met huilen. There were children there who were 11, 12 years old who couldn't walk just because nobody had ever lifted them out of their cots long enough. Kinderen van 11, 12 jaar die nooit hebben leren lopen omdat er nooit iemand was die hen uit hun bed tilde. And in the weeks that we were helping those children, many of them were dying. En in de weken die we daar waren om te helpen, zijn er ook veel van die kinderen gestorven. And we realized that what we were doing, taking things like food and clothing, wasn't really helping. En we realiseerden ons dat zomaar voeding en kleding geven, dat was niet echt wat hielp daar. And we knew that what those children really needed was someone to pick them up and to love them. Wat die kinderen echt vooruit kon helpen, was iemand die hen graag zag, die hen oppikte. And so with my amazing Romanian friends there, we hatched this dream En met onze fantastische Roemeense vrienden hadden we een mooie droom to create homes for those children, to bring them out of that place. om huizen te starten om hen uit de ziekenhuizen te krijgen. And eventually we did. We built 3 homes. We took out all the children who were still alive. En uiteindelijk bouwden we 3 huizen en hebben al die kinderen een thuis gegeven. I remember while we were doing that, while we were building the homes, En terwijl we die huizen bouwden, some of the doctors and nurses in that hospital, they thought we were crazy. vele van de artsen en verpleegkundigen dachten dat we echt zot waren. Somehow they seemed to be able to not to be able to see any worth in those children. Ze zagen op een of andere manier geen waardigheid in die kinderen. When we were building the last home for a small group of children left, Toen we het laatste huis aan het bouwen waren voor de laatste overige kinderen, one day a doctor there said to me, he pointed at this little girl called Juliana. een bepaalde dokter wees toen naar een meisje. Juliana was very sick. She was very mentally disturbed. En Juliana was een meisje met grote mentale achterstand en heel ziek. She was banging her head off the side of her cot. Ze botste altijd haar hoofd tegen het bed. And the doctor said to me, you know, that little girl, she'll be dead before you finish building that home of yours. En die arts zei mij, voordat het huis afgebouwd is, zal dit meisje sterven. So I went back to Scotland after that visit.
Zo, ik ging terug naar Schotland. 3 months later, I went back to Romania for the official opening of the new home. Na 3 maanden ging ik terug naar Roemenië voor het officiële opening van dat huis. And I always remember meeting Juliana at the front door. She was holding the hand of our carer, learning how to walk. En ik herinner me nog altijd kleine Juliana die de hand vasthield van een van de verzorgers. Juliana lived many years with us. She became a young adult. En Juliana is nog vele jaren blijven leven. Ze is een jonge volwassene She geworden. finally died last year. En vorig jaar is ze overleden. When we opened those homes, we really thought we were opening hospices, places where those children could have a short but dignified life. Het was echt de bedoeling om die kinderen een liefdevolle thuis te geven waar ze het leven mochten omarmen. But God did something completely different. Maar God deed veel meer. Hij deed iets heel anders. Most of those children we took out of the hospital are still alive. De meeste van die kinderen die we toen uit het ziekenhuis gered hebben, zijn nog steeds in I've been leven. back for the wedding of 3 of the girls that we took Ondertussen out of ben ik there. voor 3 huwelijken teruggekeerd. They all have babies of their own. Ze hebben ondertussen allemaal kinderen. That experience in Romania taught me so much Die ervaring in Roemenië heeft mij zoveel bijgeleerd. about how God can change things. Hoe God altijd dingen kan veranderen ten goede. Even things that might seem hopeless to us. Zelfs de hopeloze dingen. And he changed those things in Romania through people who really loved. En heeft die dingen veranderd aan die mensen die echt in de liefde geloofden. Many of those Romanian friends of mine gave up good jobs to spend their lives looking after those children. Veel van die vrijwilligers in Roemenië hebben hun goed betaalde jobs opgegeven om zomaar voor die kinderen te zorgen. And through them, God worked miracles. En door die mensen brengt God mirakels. So that work I'm describing continued for 10 years. Dit werk was zo'n 10 jaar lang wat we deden. And then only in 2002 was the work of Mary's Meals finally born. En eindelijk in 2002 is dan pas het werk van Mary's Meals geboren. That year was a year of terrible famine across southern Africa. Dat was een jaar van grote hongersnood in Afrika. We began working in Malawi for the first We time, begonnen te werken in Malawi voor de eerste where keer, millions were facing starvation. waar biljoenen sterven van de honger. And we were doing very simple emergency feeding, taking food into villages. En we deden heel eenvoudig werk. We brachten voedsel op in de dorpen. And like most of our work, we were working through the local church, through missionaries and through local En dioceses. we werkten doorheen de plaatselijke parochies, de plaatselijke bisdommen. And one morning, the parish priest I was staying with asked me if I would like to go with him when he was visiting the sick people in his parish. En op een bepaalde dag vroeg de parochiepriester om hem te vergezellen. And as we approached the first home, he explained to me that the father of this family had died. En toen we het eerste huis naderden, legde de priester uit dat de vader van dat gezin het vorige jaar overleden was. And that the mother was now dying also. En de moeder was nu ook stervende. And when we went in their home, Emma, the mother, was lying on the bare mud floor. En toen we binnenkwamen in het huis lag Emma, de moeder, stervende op de grond. And she had her 6 children sitting around her. En haar 6 kinderen waren rond haar. And she said, you know, there's nothing left for me now except to pray that someone's going to look after my children when I'm gone. En ze zei, er rest mij niets anders meer dan te bidden dat er iemand mag zijn die de zorg voor mijn kinderen opneemt als ik gestorven ben. And then I began talking to her oldest child beside her, called Edward. En toen ben ik beginnen praten met haar oudste zoon, Edward. He was 14 years of age. Hij was 14 jaar oud. And at one point in the conversation, I asked Edward, what are your hopes? What are your ambitions? Op een bepaald ogenblik vroeg ik hem, ja, wat is jouw hoop, wat zijn jouw verlangens? And he said, I would like to have enough food to eat. And I would like to be able to go to school one day. En hij antwoordde, ik zou graag voldoende te eten hebben en op een dag wil ik zo graag naar school kunnen gaan. That was all of his ambition at 14 years of age. Op 14-jarige leeftijd, dat was de enige ambities die hij had. And that was something I'd encountered over and over again in the years before that. En dat was iets wat in mij leefde en opnieuw hoorde, iedere keer. So often I was meeting children who weren't in school because of hunger. Zo dikwijls ontmoette ik kinderen die niet op school zaten omwille van de honger. Children who were working or begging or doing
whatever they have to do to put food on the table. Kinderen die moesten gaan werken of die bedelden om toch maar wat voeding te krijgen. And therefore missing out on school, En daardoor misten ze een schoolopleiding. missing out on the education that can be their only ladder out of poverty. Zo misten ze de enige manier om uit de armoede te geraken, onderwijs. Again, in this morning's gospel, I was thinking about how wonderful it is that this mission of Mary's Meals was begun by the words of a child. Ook deze morgen in het evangelie was ik aan het denken, hoe mooi, want ook Mary's Meals is begonnen door de woorden van een kind. Because Edward's words really made me think in a new way about that link between food and education. Want de woorden van Edward brachten mij aan het denken van hoe kunnen we voeding en educatie samenbrengen. And that's what launched this mission of one meal every day in a place of education. En dat is onze missie. Elke dag een maaltijd brengen op de plaats van educatie. I think when we began the project a few months later, there were three really important things. Toen we een paar maanden later startten met het project, waren er 3 heel belangrijke dingen. The first was that we knew if it was going to work, it had to be owned by the local community, not by us. We beseften dat het heel belangrijk was als dit project zou slagen, dan moet het project in handen liggen van de lokale gemeenschap en niet bij ons. So we had meetings in the villages there and we explained our idea. We hadden ontmoetingen in de lokale gemeenschappen waar we ons idee uitlegden. But we said we'll only go forward with this idea if you believe in it and if you're willing to volunteer your time to cook and serve the food. En we zeiden hen van dit kan alleen slagen als jullie je tijd en energie investeren ook om te koken en de voeding te voorzien. And immediately those people said, yes, this is what we want for our children. En onmiddellijk antwoordden de mensen enthousiast ja, want dat is het enige wat we willen voor onze And kinderen. they began organizing volunteers. En zo zijn we begonnen om vrijwilligers samen te brengen. The second important thing was about the food. Het tweede belangrijke ding was rond de voeding. We wanted as much as possible to buy the food locally, We wilden zoveel als mogelijk de voeding lokaal aankopen. to support the local farmer, to support the local economy. Om de lokale economie, de lokale landbouwer te ondersteunen. So in Malawi that meant a porridge called Lukuni Pala, In Malawi, de pap noemt daar likuni pala. made of soya and maize and with some sugar in it. Het is gemaakt van soja, maïs en een beetje suiker. And fortified with vitamins and minerals. En versterkt met mineralen en vitaminen. And all the ingredients grown in Malawi. Maar al die ingrediënten groeien in Malawi. And then the third important thing at the beginning, En dan het derde heel belangrijke punt. and I think the most important. Het meest belangrijke. We felt in a very special way that this new work belonged to our Blessed Mother. We voelden heel sterk aan dat dit werk het werk was van onze lieve vrouw. So we gave it her name. Daarom gaven we het ook haar naam. And we asked her to show us how she would have us do this work En we vroegen haar, toon ons dan hoe uw werk er moet uitzien. in a way that would honor her, Zodat we haar eren. in a way that would point to her son, Jesus. Zodat we altijd naar Jezus kijken. And so we began. En zo zijn we begonnen. One little school, 200 children. Eén kleine school van ongeveer 200 leerlingen. And almost immediately we could see it wasn't just a nice idea, it was something that was really going to work. En onmiddellijk zagen we, het was niet zomaar een goed idee, het was echt iets wat zou werken. Because almost immediately children who'd never been to school before began coming. Want we zagen ook dat kinderen die voordien nooit naar school kwamen, kwamen nu dagelijks naar school. Children who used to come to school just some days began coming every day. Kinderen die maar enkele dagen per week naar school kwamen, kwamen nu elke dag. Children who used to fall asleep in class because of hunger were able to concentrate and learn. Kinderen die in de klas in slaap vielen omwille van de honger, waren nu alert en volgden de lessen. After a little longer, the teachers began reporting to us this amazing improvement in academic performance. Na een tijd begonnen leerkrachten ons te melden dat er een grote stijgingsgraad was in alertheid en goede cijfers bij de leerlingen. We could see that this very simple thing, this promise of a meal,
was having an enormous impact. We zagen dat deze eenvoudige belofte van een maaltijd op school zo'n grote impact had. And then the next school along the road came to us and said, "Can we have Mary's meals as well, please?" Niet snel daarna kwam de volgende school een beetje verder ook vragen, kunnen wij ook jullie maaltijden And krijgen? we said yes. En wij zeiden ja. And then the next one. En dan de And the volgende, next one, en de and the next volgende, one. en de volgende. And so it's gone on like that in the years since. En zo gaat het verder. So just in Malawi today, we're feeding nearly 1 million primary school children every day. In Malawi voeden we ondertussen bijna 1 miljoen kinderen in de lagere school Over elke dag. 30% of the primary school population. Het is zo'n 30% van alle lagere scholen in Malawi. Just in Malawi, there are over 85,000 volunteers, Malawian volunteers. Enkel in Malawi zijn er nu op vandaag al zo'n 85.000 vrijwilligers die helpen in ons project. And that's one of the things I love about Mary's Meals. En dat is waar ik zo van hou aan het werk van Mary's Meals. That this isn't a work about a bunch of rich people over here giving to a bunch of poor people over there who are just waiting. Het gaat niet over een groep rijke mensen die maar even iets geven aan een groep armen. It's a whole lot of us walking together with the same vision. Het gaat over ons samen, die samen de weg afleggen met dezelfde visie. That the hungry child might eat every day. Dat het hongerige kind elke dag voeding mag krijgen. And now this work has gone way beyond Malawi. En nu is ons werk verder gegroeid dan Malawi alleen. First of all, in many other African countries. Eerst heel veel andere Afrikaanse landen. In Kenya, in Zambia, Kenia en Zambia, Ethiopia, Ethiopië, Liberia. Liberia. Recently, I was just in South Sudan, Ik was recent nog in Zuid-Soedan, where that terrible war goes on and on. waar de oorlog maar blijft duren. Only 50% of the children in South Sudan today have ever gone to school. Maar 50% van alle kinderen in Zuid-Soedan is ooit naar school geweest. There, when we start serving the meals, we see an enormous increase in enrollment. En waar we daar starten met voeding op school, zien we een grote toename van aanwezigheid op school. And with Mary's Meals, we have this desire always to seek the places where children are suffering most. En met Mary's Meals zoeken we altijd naar de plaatsen waar kinderen het meest lijden. The darkest places. De donkerste plaatsen. In South Sudan, I visited a little community with some missionaries of charity, some Mother Teresa sisters. In Zuid-Soedan ontmoette ik daar een kleine gemeenschap waar ook de zusters van Moeder Teresa zijn. By the way, wherever I go, I look for a missionaries of charity when I go to these Gelijk places. waar ik ga, ik zoek altijd naar die zusters van Moeder Teresa. And the sisters there are working in a leper colony, a leper community. En de zusters die daar werken in die gemeenschap. And the community there were very neglected, very marginalized. En die gemeenschap wordt gemarginaliseerd, wordt erg ontkend. But the sisters helped them open a little primary school. Maar de zusters hielpen om een kleine school te starten. And in that school we provide the meals. En in die school voorzien we de maaltijden. So the children come. Zo de kinderen kunnen komen. Hope has entered in. De hoop is aangekomen daar. I see that so often with Mary's Meals. Dat zie ik zo dikwijls gebeuren bij Mary's Meals. And on that same trip to South Sudan, I went to Madagascar for the first time. En op diezelfde trip ging ik ook naar Madagaskar voor de eerste keer. In Madagascar, we're now feeding children in prisons there. Nu geven we voeding in Madagaskar aan kinderen in de gevangenissen. There was a group of young French missionaries some years ago who began working in Madagascar. Er was een groep van jonge missionarissen in Madagaskar. And they began visiting prisons. En zij begonnen de gevangenissen te bezoeken. And in the prisons they discovered this population of children as young as 9 years of age. En daar zagen ze een groep van jonge kinderen, maximum 9 jaar oud. Most of those children have never been convicted of a crime. They've never had a trial. De kinderen die beschuldigd werden van een misdaad kregen zelfs geen... Most of them were living on the streets before. De meesten leefden op straat. So this group of French people began trying to provide an education for the children in prison. Die groep van Franse vrijwilligers begon educatie te geven aan die kinderen. And then they came to us to say, it's not working. The children are so hungry. They're so malnourished. They can't learn. Die kwamen naar ons en zeiden het werkt niet, want ze zijn zo hongerig dat ze niet kunnen leren. And they asked us if we would bring Mary's Meals there.
En ze vroegen aan ons, kunnen jullie ook Mary's Meals brengen tot bij ons? And at first I thought, I don't think Mary's Meals is meant to be in prisons. En eerst dacht ik, ja, Mary's Meals is niet bedoeld om naar de And gevangenissen te then gaan. we started to pray about it and think about the fact that it's always one meal in a place of education. En we zijn erover beginnen bidden en toen dachten we, ja, er is altijd een maaltijd in een plaats van educatie. And those amazing young French people had turned that prison into a place of education. En die fantastische Franse vrijwilligers hebben die plaats omgevormd tot een plaats van educatie. So it was very moving to go there and to see those children in that terrible place eating. Het raakte ons om die kinderen daar in die plaats eten te geven. To hear them talking about their suffering, Om hen te horen spreken over hun lijden. about their fear of not knowing if they were going to be able to eat in a day before Over Mary's de Meals. angsten of ze wel te eten zouden krijgen voordat Mary's Meals daar aankwam. So Mary's Meals keeps going on, seeking out new places where children are hungry. Mary's Meals is steeds op zoek naar die plaatsen waar kinderen nood hebben aan voeding, waar er zoveel honger is. And meanwhile, all of this work is possible because of all of these little acts of love that are happening all over the world. En dit werk is enkel mogelijk door al die kleine daden van liefde die gebeuren helemaal over de wereld. We are not an organization that has a big budget for advertising or for PR or anything Wij like that. zijn geen organisatie waar er een groot budget is om reclame te maken en bekendmaking. We grow, well, like this. This is how we grow. Wij groeien zoals hier vandaag, Through people telling the story of Mary's door Meals. het verhaal te vertellen van Mary's Meals. Through people thinking up different ways to spread the word about this good news. Om aan de mensen te vertellen over de verschillende manieren om het goede nieuws door te geven. Especially we see young people in many parts of the world leading this mission. We zien heel veel jonge mensen over de wereld die Mary's Meals leiden. So today there are Mary's Meals organizations, fundraising organizations in 15 different countries. Mary's Meals heeft fundraising landen in 15 verschillende landen. So Belgium is one of the new ones, België is het 15e land waar fundraising gebeurt. which is another reason why I'm so happy to be here. En dat is ook een reden waarom ik zo blij ben om hier te mogen zijn. And just so happy to be able to come and thank Christine. I'm embarrassing you now, and her mother, and all the amazing volunteers that have done this here. Daarom ben ik zo blij om mezelf en onze mama te bedanken voor al de inzet die we doen voor Mary's Meals. They've also translated my book about the story of Mary's Die hebben Meals. ook het boek vertaald met het verhaal van Mary's Meals. So we're just so excited about Mary's Meals beginning here. We zijn zo opgetogen dat ook het werk van Mary's Meals hier mag verder gaan. Everywhere that I travel to do talks like this, I'm always fascinated by why people have been prompted to get involved in this work. Overal waar ik op reis ga en mensen ontmoet, zoals hier, verbaast het mij dat mensen zo enthousiast reageren om zich te mogen inzetten voor ons project. So many people doing incredible things. Zoveel mensen doen zo ongelooflijke dingen. Recently, I was in the Czech Republic, Recent was ik nog in Tsjechië. and Mary's Meals has grown very, very fast in the Czech Republic. Many people supporting our work there. En Mary's Meals is ongelooflijk snel gegroeid. Heel veel mensen steunen Mary's Meals daar. And when I went there for the first time, I met the people who founded the work in that country. En toen ik er voor de eerste keer kwam, ontmoette ik de mensen die ermee begonnen waren. And I asked them their story. Why did they begin? En ik vroeg hen, waarom zijn jullie daarmee begonnen? And they were a young couple with one 2-year-old son. Het was een jong koppel met een 2-jarig kind. And they were living in the city in a small apartment. En ze leefden in een stad in een klein appartement. And they explained to me that they were business people. They own a business. En ze vertelden mij dat ze een klein bedrijf hadden die goed draaide. And that they'd always had this dream to build a family home outside the city. En ze vertelden dat hun droom was om buiten de stad een familiehuis te kunnen bouwen. And their business was doing very well. En hun bedrijf ging heel goed. And they saved enough money to buy the land to build their home. En ze spaarden voldoende geld om een land te kunnen kopen, om het And huis te then bouwen. they got an architect to draw up the plans for their house. Ze hadden een architect onder de arm genomen die de plannen getekend had voor het huis. And they showed me the plans, and it was going to be a dream house. It was a very En grand ze house. toonden mij de plannen van het huis en het zou inderdaad een fantastisch familiehuis worden.
And then at that point, someone gave them a copy of the book about Mary's meals. En net op dat moment kregen ze een kopie van het boek van Mary's Meals. It had just been translated into Czech. Het was net vertaald in het Tsjechisch. So the couple began reading it and talking to each other about it. Ze lazen het boek en begonnen erover te vertellen aan elkaar. They began saying to each other, do we really need a new home? En ze zeiden elkaar, hebben we echt een nieuw huis nodig? Do you think that's what God wants us to do? Denk je echt dat God wil dat we dit doen? And in the end they decided, we don't need a new home. En uiteindelijk hebben ze beslist, we hebben dat niet nodig, zo'n nieuw huis. They've carried on living in their little apartment. Ze blijven wonen in dat kleine appartement. And all the money that they saved all those years, they used it to begin Mary's Meals in the Czech En al Republic. het geld wat ze doorheen de jaren spaarden voor hun familiehuis, hebben ze besteed aan Which Mary's is Meals. why it's growing so fast. En daarom groeit het ook zo snel daar. Not everyone that reads a book does something like that. Niet iedereen die het boek leest, doet ook zoiets. I don't want to put you off buying a copy if you want one. Niet iedereen is verplicht om zoiets te doen, maar je kunt wel het boek lezen. Most of us involved in Mary's Meals, we're not doing anything spectacular on our own. De meesten die bij Mary's Meals werken, doen geen spectaculaire grote dingen. But all of our little acts of love are worth something. Maar al onze kleine daden van liefde zijn wel iets waard. When we put them all together, we're creating this beautiful thing. Als we ze allemaal samenleggen, die kleine daden van liefde, dan creëren we iets heel moois. Another sign of God's mercy in this world. Het is een ander teken, een nieuw teken van Gods barmhartigheid voor deze wereld. One of the other things I love about Mary's Meals is it's a universal mission. It's open to everyone. Wat het ook zo mooi maakt aan Mary's Meals, het is universeel. Iedereen is er welkom. People of lots of different faiths and no faiths are involved in this work. Mensen van alle soorten geloof, van alle soorten ongeloof zijn welkom. Children of lots of different faiths and no faiths eat our meals. Want ook kinderen van alle soorten geloof en ook zonder geloof eten onze maaltijden. So many times I find myself giving talks to people who aren't of faith. Heel dikwijls spreek ik voor mensen die ons geloof niet delen. In Scotland, when I'm talking to a group, maybe in a school or maybe business people who aren't of faith, I don't initially explain to them the name. Veel keer als ik voor scholen spreek of voor zakenlui, leg ik de naam Mary's Meals meestal nog niet uit. But always at the end, at the question, someone will put up their hand. Maar meestal komt die vraag wel na de conversatie. And they'll ask, who's Mary? Is that your wife? Is that your mother? En dan vragen ze dikwijls, ja, wie is die Mary dan? Is dat uw moeder of uw vrouw? And I'll say, no, it's Mary, the mother of Jesus. Dan zeg ik, nee, het is Maria, de moeder van Jezus. Do you know about her? Heb je al gehoord over haar? Did you know that she was a refugee? Wist je dat ook zij een vluchtelinge was? Did you know that maybe she sometimes struggled to feed her son? Wist je dat ook zij moeite had om haar zoon te eten te geven? And then this conversation arises. En dan verschijnt er een heel mooi gesprek. It's a beautiful way to talk to people who maybe would never today go inside a church. Het is heel mooi om te spreken tegen mensen die anders ook nooit in een kerk komen. More and more I'm speaking to people who say they've found their way back to the church through Mary's Meals. Heel veel mensen spreek ik tegenwoordig die zeggen het geloof teruggevonden te hebben doorheen Mary's Meals. So God continues to surprise us every day with this work. God verbaast ons elke dag opnieuw doorheen ons werk. I feel the sense of surprise every day with this work. Ik voel me elke dag opnieuw verbaasd door dit I werk. still can't believe that God gave me the opportunity to do this with my life. Ik kan nog altijd niet geloven dat God mij de kans bood om dit te doen met mijn leven. He's got a good sense of humor, hasn't he, God? The way he chooses us to do things that we're not qualified to do. God heeft een goed gevoel voor humor, omdat hij ook dingen durft vragen van ons die niet in onze macht liggen. But I thank him with all my heart for this opportunity. Maar ik dank God met heel mijn hart voor al deze kansen. To serve him. Om hem te dienen. And we continue to look to our Blessed Mother to be our inspiration, to be our guide. En we kijken naar Maria als onze inspirator, dat zij onze gids mag blijven. I think about her
when she spoke that hymn of praise, the Magnificat. Ik denk aan haar tijdens het Magnificat. How she praises God as being the one that fills the starving with good things. Hoe zij God prijst en eert. We ask her to teach us how to be truly humble like her. We vragen haar om ons te leren nederig worden zoals zij is. But to be bold like her too in our confidence in God and what he can do. Wel nederig zijn, maar wel moedig genoeg met lef. Because we see his miracles over and over and over. Want we zien zijn mirakels elke keer opnieuw. A few weeks ago we were celebrating, the whole Mary's Meals family around the world were celebrating. Een paar weken geleden was heel de Mary's Meals familie aan het feesten. We were celebrating because a young lady in Malawi called Veronica graduated from university. Een jonge vrouw in Malawi, Veronica, was afgestudeerd aan de universiteit. We were making a film a couple of years ago called Generation Hope. Een paar jaar geleden maakten we een film, Generation Hope. It's a film about young people who ate Mary's Meals at school and who are now going on to different things in their Het lives. is een film waarin we jongeren interviewden die begonnen zijn in de lagere school met het krijgen van Mary's Meals. Veronica is one of the stars of that film. En Veronica is een van de sterren van die film. And while we were filming with her, we discovered that Veronica was amongst that group of 200 children that we very first fed in 2002. En toen we die film maakten, ontdekten we dat Veronica een van die 200 eerste kinderen was in die eerste school in Malawi. She was an orphan who was looked after by her older sisters. Ze was een wees die opgevoed werd door haar oudere zussen. Sometimes they went as long as a week without food in their house. Soms brachten ze een week door zonder voedsel in huis. She tells us that she never would have gone inside a school without Mary's Meals. Ze vertelde ons als ze nooit op school zou geweest zijn zonder Mary's Meals, She says she probably would have died without Mary's Meals. zou ze waarschijnlijk gestorven zijn. And there she is today with a degree in education. En vandaag staat ze daar met een diploma in haar hand. She's a leader in her community now. Ze is een leider in haar gemeenschap. Someone who can bring about change. Iemand die verandering kan brengen. So when we first began Mary's Meals, we had this vision. Toen we begonnen met Mary's Meals, we hadden een visie. That every child in this world should at least be able to eat one good meal every day in their place of education. Onze droom was dat tenminste elk kind 1 volwaardige maaltijd per dag kan krijgen op een plaats van educatie. And I know when we began, sometimes people would look at us like we were a little bit crazy to have a vision as big as that. En ik weet dat mensen ons bekeken als een beetje zot met zo'n grote droom te willen verwezenlijken. But really, today I think it's much more crazy that probably 18,000 children died of hunger-related causes just today. Maar het is veel zotter, denk ik, dan dat ook vandaag elke dag 18.000 kinderen sterven omwille van de honger. In this world of plenty, in this world where we produce more than enough food for all of us to eat well. In deze wereld waar er genoeg voedsel verbouwd wordt, waar iedereen wel kan van te eten krijgen. It's much more crazy that 66 million children are still out of school because of hunger. Het is nog veel zotter dat 66 miljoen kinderen nooit naar school kunnen omwille van de honger. When you consider that we can feed a child for a whole school year for €15.60. Als je bedenkt dat 1 kind een jaar lang eten geven voor maar €15,60 kost. And yet children are dying of hunger. En toch sterven er nog kinderen van de honger. And so we go on. En zo, we gaan verder. The story of Mary's Meals is a beautiful one. Het verhaal van Mary's Meals is een heel mooi verhaal. It's one I never could have made up. Ik zou dat nooit zelf kunnen verzonnen hebben. But I also believe it's just the beginning of the story. Maar ik geloof ook dat het nog maar het begin is van ons It's verhaal. maybe like the first chapter. Het is zoals nog maar het eerste hoofdstuk van een boek. There's so much more to do. Er is nog zoveel meer te doen. In every one of those countries where we're working today, there are schools waiting for us to come to them and say, yes, we can begin.
En overal waar we komen, ook de landen waar we al bezig zijn, wachten scholen tot we bij hen kunnen starten. There are many groups in other countries waiting for us to go there also. Er zijn nog zoveel andere landen waar ze wachten op ons. And so we've just begun. Dus we zijn eigenlijk nog maar begonnen. So really, more than anything today, to finish, I just want to ask you to pray for our work. Meer dan eender wat vraag ik jullie om te bidden voor ons werk. I'm sure now you've heard the story, you'll understand why we believe this work is a fruit of prayer. En nu je het verhaal gehoord hebt, kan je beter begrijpen waarom het een verhaal is, niet van ons. In that little retreat center that my mother and father began in Scotland, people were praying for 10 years before this work was unexpectedly born. In het retraitehuis van mijn ouders waren er mensen die al 10 jaar baden voor dit werk, nog voor er nog maar sprake was van dit project. And still today, prayer is first. It's where it begins En for ook us. vandaag, het gebed is het eerste en het belangrijkste, daar begint alles. Please pray that we might reach those children who are still waiting. Mag ik vragen, alsjeblieft, bid dat we die kinderen bereiken die nog op ons wachten. And please pray for those of us who have responsibility for this work. En bid alsjeblieft voor ons die verantwoordelijkheid te dragen in dit project. Especially that we might really do this work in a way that honors our Blessed Mother. Dat we dit werk mogen doen op zo'n manier waarin we onze lieve vrouw altijd eren. That we might always do our best to do this in a way that points to Jesus. Dat we dit werk altijd mogen doen waar we altijd Jezus centraal mogen plaatsen. So thank you very much for listening to me and for welcoming me here to this beautiful place. Dank je wel om naar mij te luisteren en om mij hier zo te mogen onthalen op deze mooie plaats. I think we have a few minutes. Ik denk dat we Do nog een we- paar minuten hebben. 5 minutes for Nog questions, maybe. Zijn er vragen? And Christine, would you like to say anything about Mary's Meals Belgium first? Sorry, I've left you so little. Misschien nog een klein woordje over Mary's Meals België. U heeft al de stand zien staan vooraan. De boeken vertaald in het Nederlands lagen tot vrijdag laatst nog op de drukpersen. Die zijn maandagnamiddag geleverd. Dus jullie zijn de allereersten die het vertaalde boek van Magnus over het verhaal van Mary's Meals in handen kunnen nemen. Als u wil, kunt u straks een boek aankopen voor de prijs van €15,60. Dan steunt u ook een kind een jaar lang op school waar hij maaltijd kan krijgen. U kunt het boek ook laten signeren, dat is vandaag een extraatje. 2 jaar geleden, in november 2017, is Mary's Meals België onafhankelijk begonnen als visie 2. Na een lange tijd van samenwerking met Mary's Meals in Nederland. Maar we voelden dat heel veel mensen de vraag stelden: ja, maar als we nu een gift geven aan Nederland, dan heb je daar fiscaal niets aan. Dus dat is een van de redenen waarom we hier ook gestart zijn. Er is een hele grote verspreiding aan het gebeuren over het werk van Mary's Meals en we zijn daar heel dankbaar voor. Dus er is een fiscaal attest mogelijk. Even terzijde. Hoe is Mary's Meals hier in Vlaanderen dan begonnen? Wel, in 2012 was ik zelf op bedevaart in Medjugorje. Ik begeleidde daar een groep. En dan ben ik daar altijd op zoek naar bepaalde organisaties die je kunt bezoeken, zoals Cenacolo, de gemeenschap van de Beatitude. En toen dacht ik van, ja, wat is dat daar, dat blauw bord? Nou, dat was de organisatie Mary's Meals. Ik heb er nog nooit van gehoord. Ik ga binnen en een hele lieve dame, Rosie, verwelkomde ons. En ik vroeg haar van, ja, wat doen jullie? Wie zijn jullie? We kregen een presentatie. En ik vroeg van, ja, voor onze oudere bedevaarders, zijn er dan ook folders in het Nederlands? No way, not in Dutch. Niet in het Nederlands. Ik heb toen een Engelstalige brochure meegekregen. Ik ben thuisgekomen en ik ben die beginnen vertalen. Dat was 2012. Nu, 6 jaar later zijn we trots op onze eerste baby van Mary's Meals, het boek in het Nederlands. Dat is de vrucht van 6 jaar lang werk en vooral gebed. Met dank aan allen die er ook aan meegewerkt hebben. En dan wil ik gewoon zeggen, ja, wat kunt u dan doen voor Mary's Meals? Om Mary's Meals te steunen? Wel, zoals Magnus ook zei, het gebed is het eerste, het laatste en het allerbelangrijkste. Maar wat doet u op zondagmorgen bij de bakker? Wat geeft u daaruit? Komt u toe met €15,60
voor de pistolets en het brood en de taart. Als de familie samenkomt. Zijn er onnodige uitgaven die u doet, zoals het gezin in Tsjechië, die zeggen, eigenlijk heb ik dat niet nodig. De tijdschriften, de kranten, is dat wel nodig om mijn hart en mijn geest op hol te laten slaan. Het kost tenslotte ook geld. Er is heel veel mogelijk. Wat kunt u doen? Wel, het plafond dat ligt in de hemel bij God zelf. U bent creatief genoeg. En zoals Magnus ook zegt, het werk van Mary's Meals verspreidt zich door het verhaal verder te vertellen, door het verhaal te brengen bij die mensen waar u komt. Dank je wel. Zijn er nog vragen? Zolang Magnus hier is. Maar vanavond vertrekt hij terug naar Schotland. Het hoeft niet, u mag ook enkel uw boek laten signeren. Misschien dat Luc het filmpje. Maybe we can show the movie a little, the film, for a little while. Yeah. That's te lang. Did I get my timing wrong? No. No. They choose to. Yeah, if you want. It's a good thing. Yeah, if you have time. Yeah, good idea. Okay, okay. Dus Luc is nu het filmpje aan het installeren over Mary's Meals. Attend school today in this country. Huge problems with malnutrition amongst the youngest children. As always with Mary's Meals, we're linking food to education. We're providing daily meals so that children come to school. We're meeting their immediate need for food, but we're tackling the underlying causes of poverty by getting them into the classroom. You know, every day has felt like it was wilder than the day before. You arrive at these schools and you think, okay, it doesn't get more remote than where we are right now. And then suddenly you're getting in a canoe, you know, across this water. God bless you. Thank you. It wasn't until I came down here that I realised this is way more than a feeding and education program. This impacts people in such a massive way that when you go into these communities, they can't wait to get up and say, this has really changed our lives, you know. A lot of them, they didn't eat at all in a day before they came to school. Now they're motivated to come to school. They're motivated to be part of that community. It's been an incredible few days here just watching Jerry in action. And what does a lion do? There's something that really strikes me about Jerry is just his concern for the individual person. Whenever he meets somebody, he is really interested in that person in front of him. And, you know, just noticing just like small things, like today, he just remembers everyone's name. Everyone he meets, he remembers their name. And I think he remembers their name because he really takes an interest in them as a human being, as a person. This is Fumata, and this is Jenny, and this is Kebi, and this is Kula, and this is Krana, and this is Hannah, and this is Benita, and this is Aribi. I wish people could spend even 1 second or 1 minute that I've had here with you know, in these schools with the families, because I do think that anybody that had that experience would get way more involved.
Misschien nog even vermelden, u zag net 820.000 maaltijden per dag. Op vandaag zitten we over 1,5 miljoen maaltijden per dag wereldwijd in de 18 landen waar we bezig zijn. The question is, even in the holidays, there are feeding programs in school? So that question was whether there are feeding programs during the holidays in school. Zijn er ook voedselprogramma's tijdens de vakanties op school? So, no, we don't feed during the holidays and we don't feed at weekends. We voeden niet tijdens weekends en tijdens schoolvakanties. And that's a deliberate choice of ours. En dat is een beslissing van ons. Because we feel it's really important to be clear about what Mary's Meals is. Het is belangrijk dat het duidelijk blijft van wat Mary's Meals is en doet. We're not saying that we're taking responsibility for everything in the community. Wij nemen niet de verantwoordelijkheid voor alles in die gemeenschap. We're saying we're providing this one program of linking food to education. We linken de voedselprogramma's aan de plaats van educatie. Sometimes in a really extreme famine situation, In extreme hongersnoodsituaties. if the communities are coming to us and saying we'll volunteer through the long holidays, sometimes we'll say yes if it's extreme. Als vrijwilligers naar ons komen en zeggen ja, we willen ons daarvoor inzetten, dan zeggen we ja, maar dat blijft uitzonderlijk. But then we'll be clear that it's a distinct emergency feeding program, not a normal school feeding program. Het blijft duidelijk dat dat niet valt onder het normale voedselprogramma. Okay, thank you. Zoeken ze steun bij politici om financiën te krijgen of zo? They look for political support, for financial support, but yeah, like the government also. So we get a certain amount of support from the British government, for example, gives us some funding. De Britse overheid steunt ons voor een klein bedrag. But we don't want that to become a big part of our income. Maar we willen niet dat dat een groot deel van onze inkomsten The wordt. vast majority of our income is small donations by many people. We doen het voornamelijk met de kleine giften van de gewone mensen. And we want it to remain that way as a work of love. En zo willen we het houden als een act van liefde. We also engage with the governments in the countries where we're providing the meals. We hebben ook contacten met de overheden in de landen waar we het voedselprogramma We starten. want to help them do this themselves one day. En we willen hen helpen om het op een bepaalde dag ook zelf te kunnen doen. And for example, in Malawi, the government have now a new policy where they say they would like to provide school meals for all their children. Er is een nieuw beleid bijvoorbeeld in Malawi waarin de overheid zelf zegt van we willen zelf voorzien in maaltijden. And they've stated publicly they've done that because they've seen what's happened with Mary's Meals. En ze starten daarmee omdat ze gezien hebben met Mary's Meals dat het mogelijk is. But sadly, the reality is they can't provide a school feeding program. Maar de triestige werkelijkheid is dat ze het eigenlijk niet kunnen. They simply don't have the budget to do that. Ze hebben het budget niet om dat te kunnen waarmaken. But we continue to work with them, so one day in the future they can. Maar we blijven samenwerken met de overheden, waardoor we hopen op een dag dat ze er wel in slagen. Do we have the support of the local churches? Hebben we de steun van de lokale kerken? Yes, very much. Very often we work through the local church. We work through different parts of the church. Sometimes we work through missionary orders as well. So that's very often how we work. We don't work entirely that way. Sometimes we'll also partner with other organizations who are doing a good job in building and running schools also. We werken heel dikwijls samen met parochies, maar niet overwegend. But for us, it's working with the church is
It would be impossible for us to work somewhere like South Sudan today without working with the church. Het zou onmogelijk zijn om zo'n werk te doen zonder de steun van de lokale kerken, bijvoorbeeld in Zuid-Soedan. The people that work for the diocese, they are heroic people. Het zijn heroïsche, het zijn helden die met ons samenwerken daar vanuit de kerk. Every day, some of those people are risking their lives to make sure the food gets to the schools. Elke dag zijn er mensen die hun leven riskeren om de voeding op school te krijgen. I really wish sometimes when we hear so many negative things about the church here in Europe, Soms wens ik dat, ondanks de vele negatieve zaken we horen over de kerk hier in Europa, that especially our young people, I wish they had more visibility of how beautiful the church is in so many parts of the ik world. hoop eigenlijk dat onze jongeren veel meer mogen zien hoe mooi de kerk kan zijn over heel de wereld. Would you then bring in food from other places that weren't necessarily local? Yes. So sometimes in emergencies we bring in food from other countries. Even for Mary's Meals programs like in South Sudan or in Liberia today, for example, they're not growing enough food in Liberia to sustain a program like that. So there we have to bring in food from outside because the most important thing is that the children eat, obviously. But in those situations, we're always doing whatever we can to try and help more local production. So, for example, in Liberia, they are now, when a school approaches us for Mary's Meals, we insist that they have to start a school farm because most of the population of Liberia were in refugee camps during the war there. Many of them have lost farming skills. And so it's a really important way to help them regain those. But also those school farms are now giving food back to the Mary's Meals program. So we have lots of initiatives like that are aimed at helping local farming as well. Dus soms gebeurt het dat we ook in plaatsen waar er grote hongersnood is en waar er niet voldoende voeding kan groeien, waar de landbouw echt kapot is, waar een te grote droogte is, dat we voeding van buiten het land halen. Maar dat proberen we ook echt te vermijden. Zo in Liberia wordt er gestart met een schoolboerderij, waar er zelf voedsel kan geteeld worden, waardoor de jongeren ook leren hoe het in zijn werk gaat. Maar eigenlijk, binnen Mary's Meals wordt er zoveel mogelijk vermeden om import te doen van voedsel. Bestaat er de mogelijkheid voor jongeren van hier om tijdens korte periodes, ik denk aan schoolvakanties, een ervaring op te doen bij Mary's Meals? Is there a possibility for young people here, for youngsters to have an experience in Mary's Meals in Africa, for example? We don't have a volunteer program as such to send people overseas. Do you want to translate as we go along? We hebben niet echt een programma waarin jongeren ervaring opdoen binnen Mary's Meals in het buitenland. And that's really again because we want it to be locally owned. We willen, een van die zaken van Mary's Meals is heel duidelijk, we willen dat het de lokale gemeenschap is die het in handen neemt. We never want to take away responsibility or take away the possibility of people doing it themselves. We willen de verantwoordelijkheid ook nooit wegnemen van die plaatselijke gemeenschap. But sometimes if there's a particular skills gap, we do send young people there. Maar soms gebeurt het dat we jonge mensen zenden. Maybe like IT or some kinds of communications, for example. Dan meer op het vlak van communicatie en computer. But then there are many more opportunities for young people to get involved in Mary's Meals here. Maar er zijn veel meer mogelijkheden om jongeren hier ter plaatse te betrekken bij Mary's And Meals. that's generally what we encourage, how we encourage young people to get involved. En dat is eigenlijk wat we aanmoedigen bij de mensen en de jongeren om hier mee te werken aan het project van Mary's Meals. Thank you. Oké, ik wil Magnus heel hartelijk danken voor zijn komst naar hier, naar onze gemeenschap, voor zijn getuigenis, voor zijn open hart om een instrument te zijn in de handen van Maria, om zo kinderen de kans te geven
dagelijks een maaltijd te hebben en zo ook een opleiding te kunnen krijgen, zodat ze uit de armoede geraken. Ik vind het eigenlijk een heel mooi initiatief, een heel mooi project. En wij willen u heel hartelijk danken om daarvoor u in te zetten en daarvoor hier te komen getuigen. Ik denk dat hij een echt applausje verdient. Een dankwoordje ook aan Christine, die dit getuigenis zo mooi en zo vlot heeft vertaald. Dank je wel, Christine.